Legioenen, legioenen dieren. Wat zijn ze mooi. Met hun vachten, veren, felle kleuren, huppeltjes en vreugdesprongen. Wat zijn ze eerlijk. Met hun ogen, groene, blauwe, bruine, pupillen die dezelfde wereld zien als jij en ik. Die diepe, grote ogen, weerloos en goddelijk. Mijn God, hoeveel ogen tellen zij samen? En hoeveel wonderschoon leven zien zij, al die twee tellen ogen, als je met ze mee zou kijken, met alles wat zij zien? Legioenen, legioenen dieren, wat zijn ze zacht. Zachter dan zacht, ja. Nee, meer dan zacht. Ze voelen iedere pijn voordat ik hem voel. Elke fluistering in je ziel horen ze voordat jij haar fluistert. Ze stemmen hun omgeving met hun wezen af op het jouwe en stemmen het tot vrede. Vredeslegioenen, vredeslegioenen. Wat zijn ze trouw. Ze staan op jouw aarde. Ze volgen je wanneer je dat vraagt. Of zitten als een kat naast je in stilte, ingebed, verliefder dan de verliefdste mens, maar geduldiger dan zijn rusteloze hart. Zo trouw en stil, een onschatbaar leven. In een ogenblik van onverdeelde vrede en trouw. Voor jou. Maar legioenen, legioenen dieren zullen onze dodelijke gedachten moeten volgen tot in de dood. Ze volgen zonder kans met hun lijf vol angst en beven. Vermoorden wij het grootste en mooiste dat zij hebben op een door ons gekozen achteloos uur. Zij leven, wij nemen. Ik ontspring de dodelijke dans. Waarom? Ik wacht. Waarom? Het antwoord kwam door mijn verontwaardiging heen. Zij het nauwelijks in vrede. Wat zijn ze mooi. Wat zijn ze eerlijk. Wat zijn ze zacht. Wat zijn ze trouw. Wat zijn ze voor echte mensen. In dit ogenblik van onverdeelde vrede en trouw zijn echte mensen er voor hen en zijn de dieren er voor jou.